daar binnen we dan in de Westerrijntje. Daar zit er een Wessel de Roos. Daar best doe de bier uit het water, Wessel. Bier uit het water van de Westerheen, ja zeker. De bier uit het water van de Westerrijn. Nou, we gaan weer heen, want we zitten in een golfkark of zoiets. Is dit de taxi van Joert? Ja, de grabbeljurk. Hey! Wat leuk, best al je rek! Nou! Nou, schön, dit ik even een terreinsje. Dat is dan gelijk wel even handig, hè? Wat is jij nou zo? We hebben het korenpodium en het circus. Het korenpodium en het circus. Nou jongen, wat heb je een organisatie gewoon? Wat ben je hem druk geweest? Al de ronduren. Had je zin in? Absoluut, ja. Nou, we gaan nou bij alle podia's deel doen. Nou ja, we gaan er even bij. We komen aan bij het podium met Regina Bijlsma. Ik geloof het. Regina Bijlsma, mijn tweelingzuster. Zeker weten, ja. Komt u hier, Joertek? Konkela Lampie. Nou, daar gaan we het net toe horen. Want ik wil eigenlijk net de jaren met haar steeds maar op één terrein. Nee, ik wil net zo graag met haar associëren. Nee, want het is nogal een wilde vrouw, hè? Ja, dat is hier wel bekend, hè? Dus dit zie je direct wel bekend. Nou, wie sluit hem even aan? We gaan even bij de podia deel en aan zijn volle meer. Bij het straatfestival in de Westerrijn.